RKC Waalwijk staat 19e in de Jupiler League omdat ze één groot probleem hebben. Het maken van doelpunten. Dan komt de treffers als groepen. Saïd Bakari in de 21ste minuut. Naar de bal voor van Nicky Baggerman. De voorsprong is er voor de Waalwijkers. Want deze vrije trap van Paul Kwasten. En binnengekopt door Roland Bergkamp. Het is de 38ste minuut. En de 2-0 voorsprong is daar. En dat zijn tegen de nummer 10 van de tweede divisie, de treffers. Achter ons ziet u de meegereisden uit Groesbeek. Daar valt ineens een speler van de treffers. En daar maakt Johan Voskamp gebruik van. Maar wat gebeurt daar? Randje 16. Voskamp geeft zijn tegenstander een klein, het is een beetje een wijvenkletsie, maar toch in het gezicht van Joris Jansen. Hij loopt dan door en maakt er 3-0 van voor de ploeg van Peter van den Berg. Na rust is dit het doorgaan van Ahmad Carrillo. En het afmaken is van Noël de Grauw. Twee invallers die elkaar vinden. Noël de Grauw, het is de 82ste minuut, maakt er 4-0 van. En dan dendert Waalwijk door en krijgen we een tweede treffer van Noël de Grauw, de 20-jarige Bredanaar. Dus 12-jarig in de jeugd van NAC terechtkwam. En in het begin van dit seizoen zijn Jupiler League debuut maakte. Hij dus met twee treffers. 5-0 is dan de stand. Mooi hakje. Mooi in de korte hoek geschoten. Noël de Grauw. Hattrick dus voor hem. Binnen 7 minuten is het 3 keer de jonge middenvelder die succesvol is. Het halve dozijn volmaakt voor RKC Waalwijk. En het begon allemaal deze avond met de treffer van Saïd Bakari. En diezelfde Saïd Bakari is verantwoordelijk voor de 7-0. Een heerlijk doelpuntrijk avondje voor RKC Waalwijk. Ze zijn het bijna niet meer gewend, maar ze zouden er zo graag aan willen winnen. Zeker met iemand als Noël de Grauw in de ploeg, die dus de wedstrijdbal maakt.